Ze had tiger Sina, meer dan 2 keer zo volle romte als verliezen hier in het oude Panthera. Dat komt goed uit, omdat ze blind is oningeneer. In haar kleine verblijf moest ze natuurlijk korte draaien maken. Moet ze op hoge britsen springen, wat moeilijk voor haar was, omdat ze het natuurlijk niet goed kan zien. En nu heeft ze van ons en lage britsen gekregen. Dus voor haar een stuk makkelijker en ze kan grote rondes maken, ze kan veel lopen. En je ziet aan haar dat ze er rustiger van is geworden en dat het voor haar een heel stuk beter is. Vanwege alle rest is Leeuw Giovanni ook volle beter te hudgen. Hij was vorig jaar vooral met alle drukte, kwam hij veel meer naar voren toe en wou hij heel graag ons aanvallen en was hij altijd wel wat agressief. En nu vooral nu die training heeft en meer ruimte en hij heeft wat zicht gekregen op een leeuwin naast zich. Dat heeft hem allemaal heel wat rustiger gemaakt, waardoor hij nu ook kon zien dat hij rustig ligt te slapen. En hier zitten Taiga en Britt met z'n tweeën. En die zijn van 1 verblijf naar 4 verblijven gegaan. Dus die hebben echt een groot deel meer ruimte. En ze zijn heel erg rustig en ze genieten er volop van. En dat geluid is het geluid van genieten? Ja, Britt is nog wel zenuwachtig. Die heeft nog niet alle vertrouwen in de mens. Dus daar zijn we druk mee aan het trainen. Maar dit is al een heel goed teken dat ze bij me komt. Dus ze blijft redelijk rustig. Op dit plak komen er geen nieuwe katten bij. Eens willen ze nou een volle rommere opzet. Eigenlijk zitten we nu concreet aan tafel met 2 provincies, 2 gemeentes in het noorden van het land beide. Die alle 2 heel geïnteresseerd zijn en ook alle 2 een heel mooi stuk grond in de aanbieding hebben. Het gaat om een locatie met 15 bunder groen, dat elk dier zelfs in je bunder krijgen kan. Zij is het ook in Lions Rock, de opvang van Stichting Viervoeters in Zuid-Afrika. Daar binnen in een jaar tijd 6 leeuwen en 6 tigers uit Friesland waar je hinderbracht. En ze had hij goed. En eigenlijk kan je je helemaal niet meer voorstellen dat ze hier ooit zijn geweest. En ze claimen de ruimte waarin ze leven. En die hebben nu een hectare per dier. Met water om in te plonzen en bomen om in te krabben en in te klimmen als ze het leuk vinden. Heel blij mee. De toekomst van deze katten ziet er goed uit. Of naar Afrika, of hier blijven, maar dan in alle gevallen maar een soort romte.